Goeie. Hoi. Ik ga hem tractor op. Wat hebben we hier? Nou, ja, zelf maken een spul. Maakt ook in beeld? Praat jou maar beeld, dat vind ik best. Oké. Nou, hij is correct weer open. We gaan hem eerst dicht. We gaan de paasspul in gehad, kerstspul. En nou dachten we van, ja, wat zullen we nou eens uitvinden? En nou, dit is het weer. Ja, steeds wat anders hoor. Mooie sjaaltjes, jurk. Ja, alle dagen wat nice. Ja. En deze, die doen we dan zelf. Met hout en bakjes erop, bloempjes erin. Of de kist er zelf wat in doen. Ja. Ik was er niet klaar, maar... Waar ben je niet mee bezig dan? Nou, we hebben wat erin zetten. Hij is weer leeg. En heb je dat er weer wat in zetten. Ja. Stuur je er zelfs dan echt bij? Nee. Kijk. Zie je, hier kent in. Nee, dat doe ik niet. Nee. We zetten hem op en het is klaar. Die heb ik van ons mem. En van mijn beb. Nou, dan was ik ze weer uit en dan hang ik ze weer op. Ik vind het zonde dat het spul weg wordt. Dus ja. En normaal gesproken gooi je dat hout ook weg of je gooit het in een kachel. Zie je heel soort. Dus we kennen geen fruit. Maar ik vind het leuk om er wat van te maken. Ik hou niet van dingen weggooien. Het liefst verzamelen. Maar dat ken je ook niet. Dat toch orenmeester, maar een beetje blied bij maatje. Ja. En er is best wel veel animo hoor. Voor de paasstukjes ook. Dat waren best heel snel altijd weg. Dus je bent zelfs wel heel creatief. Ja. Maar graag creatief bezig geweest. Ja. En dat is echt jouw werk? Nee, nou ik heb reuma en ik ga steeds verder achteruit. En ik wil net stilzitten, dus ik wil wel wat dwaan. Maar ik ken net op verwachtingen voldwaan van andere mensen, dus ik doe het wanneer ik het ken, steeds maar. Confronterend, want ik zit nog in het proces, steeds maar. En dan heb ik het best wel moeilijk, maar want ik zie het in de zwaar. Ik ben als woonbegeleider steeds maar begonnen met dementeren. En dat wie eigenlijk dat wie net mijn werk, maar mijn hobby. Mijn leven, dat vond ik echt zo geweldig. Ja. En dat ken gewoon net meer. Ik ken net, dat is correct zoals ik mijn vrijwilligerswerk, je moet er wezen en ik ken er net wezen. En de ene keer ken ik wel wat en de andere keer ken ik net volle. Dus ja, dat is een beetje moeilijk, zeg maar. Ja, voor mij moeilijk. Dat is nog maar correct eigenlijk. Nou, juli 2 jaar dat ik tussen ben. Ja. En dan ben je nog jong. He? Ja. Maar ja, ik maak mezelf, mijn geest maakt wel goed blijven. Dus, daar helpt dit ook wel bij. Ja, zeker. Ja. Nou, dank u wel en dan heel veel succes met de verkeer. Ja, bedankt. Je merkt bedankt. Hoi. Hoi.